Ahorita un dia hopi speciaal en hopi importante também. Maar sobra nos sta stil com erkenning en waardering. We hebben nog 10 bevorderingen, differente rangen en 35 ambtsjubilea. Dus het is echt een dag vol met erkenningen en waardering. En esa kita es cosa importante para ons cuerpo. Dus we moeten daar gewoon waarderen ons collega's aan. 25 años die ambtsjubileum, pero también collega's aan die 40 ambtsjubileum en zelfs dos collega's aan Coutinho 45 dienstjaren ding ambtsjubileum. Niks anders dan hopi respect voor collega's aan. Sommige van deze collega's die de helft van hun leven dingen als cuerpo en die collega's die 45 dienstjaren. Sommigen zijn zelfs ouder dan meer dan de helft van onze collega's in ons cuerpo. Trabajar in ons cuerpo. Patur en collega nan ahasi para ons cuerpo de pasado, pero también agora y también en el futuro. El rentmeesterschap ta palabra ta visión de ons cuerpos que is heel important. We staan stil bij wat de collega's hebben gedaan. Collega ahasi Panos, dingen passado, wat ze voor ons hebben gedaan in het verleden. En Panos is daar important. Wat gaan wij doen voor de mensen in Hindenang die na ons komen? Hoe gaan we daarmee om? En wat kunnen wij doen om de weg vrij te maken voor hun? En hoe gaan wij om met de schouders waar wij vandaag op staan? Dus hoe hebben wij eer voor deze collega? Daar hebben we vandaag bij stilstaan in een feestelijke gelegenheid.